So, we balalas ma mooi sujodi tapu na verder ja zo. En dat na verder voor 26 juni 2018. Ai, 2020 hoe de. En we balu wansitiodi. Lelbi nongwelang afikami. Ja, me hoop dat ik alasani ego bung ang alasama tide tapu na mooi de ja zo. En me balio di gwena alase pete audi mando we sende audi gwe. En mi denk ik dat ik tire aan mooi DP onder andere behandelde actualiteiten aan Ayubaka. En natuurlijk de zijn die aan nieuws o lukuding. Maar ik heb goed desma de RQ op radio 99.7 FM. En ook to desma tapu TV dat die na 20.4 deze maar evolog wie en ook toe deze maar sa evolog via Facebook. Dus daar we balaas maar Audi deze maar buitenland ook toe. Een mooi video die tapu na verder ja zo. Dus mijn bel. Mim de telefoon ja direct. Mijn ook bagroet niet eens. Ik ga me kan dat mij aan tegen een belangrijk zijn. Hallo bageli kind takje vago. Je aan tegen me aan. Nee. Yeah. Dus dat ding fasi maar vade fen yo kasi kondo tia atabike de itaki. Okay. Thanks for informatie wo ondo sukwen. Ja? Maar mulang atum si want mim godo even to anders in bel me later. Okay. Okay. Abu. Is goed. Alright. Zo, dan onderzoeken we pistoli jammer vrouw ja zo jij kom je. Maar ja, nogmaals welkom kind ik ga bagi di tapu na verder voor 26 juni 2020 en me hoop want om taki alasani e go bung angayu. We gaan zo voor presenteren na programma en natuurlijk ik geval taki dat we lukken de actualiteiten. Want sowieso denk afgelopen uren, dagen, hoe zie de man etaki wansani. Lukken eigenlijk als een van kiesstelsel. Misschien vind je een probleem van kiesstelsel. We hebben het vaker hier gezegd. Weet je, natuurlijk, het zal blijven dat Tama vindt dat kiesstelsel no rechtvaardig. Maar wat man ook maar overtuigd me boem zei de meke dat na kiesstelsel no rechtvaardig. Je begrijpt? Want me bedoel, even de spelregels de vooraf, kaba, isabi, ayana district, anotaki te guanya district de, omdat you guanya pe, omdat na Tama basis dama bi wan voordeel. Nee. Nou, ze even vinden aantal sting, weinig sting zou je bedoel.
de probleem toch? We hebben een kiesstelsel die verdelen in die districten van je vindt de zetel. Dus dan, even jij in Paramaribo, na even van makkelijk jij in Paramaribo, als je tanga gita partij die no tanga in Paramaribo, dat de maar de sevim taki, van je kai, taki, dingen, van de kai. Even, de bam taki taki moeilijk giding. Nou toch, de maar doe mee gewoon. En ja, la rust. Kan dit allemaal samen bij hem halen. En maar bij café no aan zitten, want daar district. Maar no ta en ja, daar district. Jij moet je gewoon sterk gaan maken. Jij moet gaan werken in die districten zoals het is. Als aan die meer vinden wel jouw verkeer. Maar die meer denken dat je de mam go kengi. Nou, a volgorde van de samai combinen. Soms is ja, sama die haal kan dit die doen zo stenda. Sama die haal toebaar ke guai niet zit. Dat vind ik wel onrechtvaardig. Ik begrijp. Dat die me vinden onrechtvaardig. Maar qua omensteng, qua aantal inwoners in een gebied. Na aantal inwoners in een gebied inderdaad me vindt dat je naar de moet bepalen. Omens maar stem voor gie a zetel a fusta a zetel naar een bepaalde partij. Voordat je een district ja zo. Gelet op de aantal inwoners. Me vindt dat je mooi zo van je kan. Mooi zo rechtvaardig stelsel in vende. Bikano kantaki de sama fu Paramaribo omdat sama mo concentreren na Paramaribo en Wanica. Daar is sama jo bepaal eigenlijk gide sama fu Marowijnen en Asipaliwini abi veel minder sama. Not toch? Juist dat is nou eerlijk. Bikada ifu de sama fu Paramaribo event taki kande na partij X na partij demo wo kwa ini Paramaribo dat de stem je bulu. Dat kan de sama die event taki na partij A emo luku je nya benelan. Dat omdat de sama fu Paramaribo je vene partij X mo bu stem gen bulu. Dan dat bijna a woord voor de sama fu van binnenland zeg maar. Dat die na itelito. Ik begrijp dus. Ik vind dat niet eerlijk, want al mema sama eta in foto. If je doet mee een foto, als standaard die alle man je doet mee een foto, moet hala 10.000 voor vinden we een zetel. Nee, no man do, dat is no do. Ja toch? Maar ja, we look wat dat even. En natuurlijk, we zien de mij taki. Is de missie, kabase even missie posen. Like Abob go achteruit en niet zetel, en niet stemmen. En toch Abob vinden niet zetel. Maar dat is niet waar toch? Dat is niet waar. En we zo zeiden met aan de nightclub. Tide natuurlijk kijk go viral wan mishandel wan video op een vrouw minosa fune picking en mishandel wan jong meisje en dat kan niet. Minosa bi in hoeverre skotu bandje en holy kaba. Maar dat in ook kan. We look video de en natuurlijk ook toe. We hebben een gast sang wotaki aan een gast in een studio. En we starten aan een gast die wabi gelijk. Vijf bigi man, meneer Landveld, hè? Ja. Nou, nee. Ja. Ik heb voor nu, ik heb saka asani even potja bij bondo, dat kan. Maar wat ik zo je. Oh ja, oké. Oh, ja. Dus hoe daar meneer Landveld in die studio. Meneer Landveld sana afesinen via Max Ja. Landveld. Ja. Meneer Max Landveld, isenem yo aan toesani, otaki even, I go about one case a Santigon. Ja. You na Santigon picking? Ja. Me makonde. Ja, na me madorap dape. Me panaf chimaisi. Even dat ik het zo krachtig aan microfoon. Ja. Santigro na me madorap. Me panaf op chimaisi. Me mana de Pinas. Mi pana de Landveld voor Chimaisi. Ja. Mi koboro na Santigro mi gro dape. Ja. Maar ono je tanda ite of? Tanga no dape metang. Je tanda. Ja. Oké. Mi begrijp dat Olivier je go aba wan pisi doti na you eigendom na familie sani van sanis dom. Santigro na een houtkap concessie. So en dape na PU bigisma de na dape na fiu. Dus mi de pe mi bigisma de.
Dan sinds 98 me do aanvraag van pisdoti dati. Baka dati bereisverklaring. Me kies bereisverklaring na het dossier heeft me lassie. Baka die kisi bereisverklaring. Ja, na het dossier lassie. Me abuan nekta Evelyn Misijan. Mi mas egi sapching dat bede wang mino sap sabe de na Lady Dorop na districtscommissaris dape. Dape abe euro ko enseref taka yep mi sukuta weri ma da gwanga pension da ako fel wa pisi fu a dossier gimi. Mi gwanga dossier dape na Lady Dorop desmate gimi takio eigenlijk dan was strafbare san wat a dossier di lasi fa you do fel wa pisi fe. Mi gwa Lady Dorop de tegi mit de belling atak abe wan yep mi. So apis dati na fa gron papira. Wan mande ka hiko far north fu Santigron. Kona mi taki RGD wan mek wan pisi. Maar voorzie gora apis dati. Ja. Min begrijp je even boom. Ja. Ibe suku a apisi doti. To, want over apisidoti de taki zo. Ja, aha. Je zoekt apisidoti ifending, akoton je eigendom op een gegeven moment? Nee. In offending? Nee. Oké. Maar dape me libi tenangano. Oké. Ja. Ah, idai godo masa Farnold? Ja, kona mitaki RGD, wan mek wan poli, die Santigron en omgeving. Dan de suku presi, de no mafen presi, dan aqua mina mi campo asi pasi pemide. Minang ye taki, tak problem no de, luku dape de ka mekeng. Agona RGD Noordzee et Noordzee bij de directeur. Onte taki, onte Farnold kwaya, ini so tu jaartal toli egia. In 2019. 2019, vorig jaar? Ja. Dus dat dan net voorzien? Ja. Massa Noordzee komen? Ja, ja. Dan aqua mi minang ye taki de mate amate gi mi taki me dema ome kwa zal jimi on dat mi pe mi da mi kampu da pe mi na fano du medu da dema ome kwa zal jimi ma medu fano du dan dema ome kwa zal jimi mi breti mi breti in ruil voor die jo sta pesi ja bakar dati maar even go terug sama na Farnold precies awa man fa konde ma me bedoel na wa kabite na wa basia nee na wa Santigron man gewoon dus omdat de sama bia bia RGD polifano dat de do boru paita ja oké dan minanga de man taki pe minanga mi wees de ma presi de ma kotu sara presi ma mi tegi de man tak fosu u meka RGD poli u mus mek dif mi en papira mus meki ja papira mus meki de ma tegi mi abung de man Noordzee kon dape mi sref be dape di de ma koluka presi cha douser kon de ma mopo de gwa Santigron de ma mekon de ma teken papira terek ba a contract di de ma teken mi abeng mi aba contract di de ma teken. Misrefi no dena a contract di de ma teken. Ma de ma teken a contract taki, de ma ome kwa zal gimi dat de tapa contract. Baka dati a jugu wan de ma bawa sal a poli man. Nek su mine shi. Mas ma teken contract precies. De kapten. Dus ook dat je het dorpsbestuur ja. RGD. Ja, teken. Tapa papira meshi 60 kapten waardoor waf den dedekba maar a teken dus dat nou een Yorka teken dus one kapten last libi ja maar a teken ja verder dat kan na mereka Yorka teken want maar dedekba mama han teken de tapa papira na ma stempel de tapa papira oké so dibi tegi de matak ne stopa uroko da Emmanuels Laban
Kreep en want demandati mga demano maurokok ba da aurokoko tapu da laban kono da makami. Sama dati president. Dat la Emmanuel's laban na mga Captain Santigro no. Kapten. En ze heeft teken na awaf de masam si. Ano be de kaptete. Oh, ano be de kapten. Okay. Ja, ano be de kaptete. Amma ayorka di teken a papira, kapten di dede ma teken dat na kapten fu laban. Dus no laban kon kapten fu fonkel, maar ama dat be de kapten fu fonkel ma. Ama dat na wamansang minoforta pistor dat ifasang waka. Da madat ko na minang mikampu da mga amantaki. Te ugote na wataman amandati na wamaf bep. Te mga magote na Forcelandia data abota kabinet. Te data macam goes do make santiug ba minanga laban mayang panisi frosay go ng financial afdeling adegi RKD amasa animal fu RKD dat na masiref santi kana papira minanga de manti kakite de bale makoluka presi baka te de macha aher papira aher bokuro te fa azal alasani sawo du te de tog bale macha kongimi abede wan donder dak da moede moyere wan sanif de moede mi noyere dens dak mi bella vrouw ategi mi tak kapitein laba taki me ku hawasan even tak is goed baka laba bel mi ataki de kaptein wans don tak nangami di de kaptein wans don tak nangami dim gona vergadering Emmanuel's laban kapitein fosi taki dak ba taki no was man no first thing ne kapitein Johnny taki ere ye dry asak ano asandis utaki apresi na Santigron presi en wo uteka presi dus max na next tomorrow no azal anefeni mis don da pena vergadering en ana next futaki want ude 60 kapitein teka presi in boslak meka hore mofo na dagba taki kami accent taki kaptein bana taki am taki skut mi giu grand tangi di me opogwe card maka taki et mine tak next if you taki de uteka presi in boslak minom tak mioti tasabim tak moro dami opogwe dem tak ba maru aksi mi taki fu mi tak wasani da asan dimi abif tegi unu taki luku awafu no kapten di wani di kaba meka poten futu tapa presi wat aja usap taki na bigis ma presi etang en usap fa apapiraf mi verdwijn nemi wakagwet dus tanga no apolisan dati tam persis sogolu kapoli na busirape Oké, maar op een gegeven moment ja eerst mama sa Farnold bekwai ibegi toestemming. Ja, wel niet schriftelijk, even hoe begrijp je, Ibu? Ja, eerst lees je ano papier, amofo utaki. Amofo utaki. Ja. Maar, oké, you etaki faja buskone nataki teiga sama pesi de kotaki kabichapoi kote kenso umaru. No, dam kota kangayu. An konda usi don taki da ufiti moi da you save shabalang fu sanwani du. Ja. Dan yeyepi. Yeyepi, aha. Luku in Santigron dapen no kotitori. Wazal de dape in Santigron. Da da tegwa in Santigron. Ja, maar azal dati adena Rex tips sa eerste winkri kan de wan timetri os wazal broko dape. Da azal dati de tapu Farnold pa presi. De be abif mekwa oso di amang fu aremte dati. Dat na wet in Santigron. Saide am kon kenki na mi. Maar sama e nima kwala kaili disi. Ye entaki den kabiteng no chade se fileti. Ja, ulukum hori ka na nga bopala sa ni mga bena me sile kapten no de Santigron na de abafout. Na de abafout mone Laban kapiten Laban en se refi play one big role in Asandisi. Asandati mi abwan den kitaki na enchara jugu pur North Sea in
pe abede na sani na directeur. Iya want money nyang. Dus fasi de fet tak do teka presi purami anu omdat de make a papier taka money mus go na ding fukonami. Jadi amoni go na denk ba Maar ide zeker dat je money go den. belam kapot mi ana faya. Omdat in bereken pranasi sani we make one mistake. Sometimes you don't love me. Mas ma di ange de bu love me. Wado alasan saya taki me yere bakara piki bine piki. Dus efu deng no ma jim sang minanga de betaki. Dat in poor up as a rem tobak ako boda. Maar de mooi faranga ako Benagba. Say de me ka stop. Wat efu ufen taki na unu presi. No, asamos mas stop unu fugodoro, sa stop unu fugodoro. Ja, want tasan de kanyana asan fiso certo? Iya, na sandati. Oh, na zanda die you eden kita ki make de stop. Ja. Onzekerheid en. Ja. Zeker je taki de man poti de voet. Mi tak no one of the captain on pot de futu dape. Omdat if anobe de mi presi, sai de unu ko aksi mi. If you ven tak na you presi so, la fa go aksas ma you presi. Maar angadisi je taki RGD abi foto en wat vanaf abi RGD besa bitaki gitu stemme. Mina nga no say taki takad mi ko ne kantoro. Mi gos don dapete fuk bafeng Falot mekwa aspraka nga mi go mita mane kantoro. Ugo dapete weri later atemi taki dat na ten fusar Falot bigi du asa na Falot bede ede man fosi. Di mga Falot kistrobi mi kapa uroko ne kapiten Laba teki. Ma kapiten Laba no bede kapten ete. No ama de kapten, ma no bede kapten ete. Maar je taki RGD foto ai ni disi. Iya wan omdat mi fen tak minanga directeur be taka telephone. En a fast fa taki fa amang tegi misari dan auroko no uroko so. Maar je zit directeur be man waka sonde a dorpsbestuur de kabiting abesa wasani sonde awanif den kabiting. Ne ano alasani. Want efu a papira meki a contract de mi aba contract. Die zijn net een stukje jodo. Ja. Da mi fen taki a pistori fu agrong u meka papira te agbada minanga landveld otaki. Ja, maar dat nop sa alasan de du tenanga moni sanseret alasan de du. En mi bad de vanaf a begin takano alasan umus du. Pe you mus stempel. Dape im stempel ma. Misref sa aba presi de kanta pa presi. Mi want tak fu mi presi ook tu. Saide de mamus gi a money fu kon gimi. Maar je begrijpt dat je bijvoorbeeld een gevaar na begint taki. Inderdaad, je begrijpt dat je hoe het tawan konen en natuurlijk als Swadja bus konen toe dat je alles sama biwan pesi, maar juridisch dat je dat vastgelegd. Je begrijpt je dat wel? Ja. Ja. Dus maar je vindt het taki de man no bemu fikain gewoon zo taki bijna de night teli mo ke faye taki kabiten taki bijna ina taki ina ataki de mo asa de wani de dan if de bewanen so dan de since a begin maluko ben president Santigron sai de na dif mi iwan konteki wat captain Johnny a apresi tu bigisma apresi laba abi goluku laba kake omuge wa apresi a 12 report dape bijna 2 hectare de opo en dina ena wa big wa captain so wan dua bongi Santigron sai no je wa hectare fu engrom sai na dif mi gron ons konteki daro fora economy dat wat me silek na
If mi taken grow fu ipusi ifinga bakasi. En afas fasan gote agba, la bena mi ne respecti den. No, on dat mi sapsana captain uroko mi passer be de captain. Oké, maar zou je denken no kan de oplossing? Bika sowieso meer denken dat je vindt dat je ook toch RGD poli die moet komen als dat die gewoon. Ah, boenza niet toch? Daarom mi jide ma toestemmen. Maar sam passa die you no dat je oké met die veri. Luku, mina de manot no talk about money. We talk about one RGD poli nanga wan zal. En me aksi gralanti wa no na wa tralo kere ko. If they can help me nanga pis dati fu apodi kon en mi kan kisi sami muskisi. Dat je dit tevreden. Dat me dit tevreden ja. Even mi no ma kis sami muskisi. Maar if they kan puru a santa pa ruimte of me, dan ben ik ook toe tevreden. Apoli, maar Apoli, bungi santi gonto. Abungi santi gron, ja. Maar if ane meki. Ja, oké. Dan vind ik goluku no grasi gro hemo rapoli. De video wabi dus. De sama goluku TV, yo si dat. Oké. Maar wan baka di masa not se komoto ke dikito wan nyu dikito go i meke moiti fu beta kangen fu fene wan oplossing nee sai de adu dat mi libatori precies zo omdat me otaki de ma oduan san fen ma di mi stak de man e duan no one next fen da mi o mek wan moiti fen dus giu ano moeilijk zolang de mama vol duna sal di wani dat je nou een probleem hebt. Nee. Maar kan door aan haar boven. Ja. Maar ola RGD onlangs had man stop precies aan de werkzaamheden. Zo. Mina sabo me muere maar ade. Ayali ade maar wo kon in safe save. Nee. Aya dis de man do next stappen. Oké, nou goed, dan hoe jij Tolly, sowieso wie pas altijd horen aan wie er hoort toe, om ik heb mooi voor one of de kapitein trouwens den dossier givi, om ik heb mooi voor contact de kapitein voor ja verhaal voor den C, van is door den C, en attentie ook toe dat je voor massa Noordzee. En dan denk je, ja, lo voor taal wiki dat wat jij Tolly de kon voor je precies, because sowieso wie even ook toe dat je, eigenlijk poli. Hoe dan ook aan elkaar, we kan niet investeren. En ik vind dat je voor jou inderdaad met afspraken aan deze maar ik heb verwezen niet de dossier is in de conjuga. Daarom vind ik dat je dat jam de wat moeilijk is. Ja? Dus minus op je via buan sanjete kade, je want dat je go meet de kapitein via wie zie van je daar en waar je kapitein. Nou, wie kapitein? Ja toch? Wie zie van daar en go. Kan de volgens je que fai taki de no cha puntu ma to so de da o kapitein dus mino sabi F1 iwani taki gomiti de bikana takese kasanya so uleli en ook toe gomiti kan de RGD als organisatie die kan massa Noordzee op zich nooit de echt betrokken apemo maar negi au kasi chai Luko de captain Santigro de alamala mi captain de alamala ami captain ma mi solanga solanga ine hold omdat mi sapsala captain mo erhalen baka mi pabe de captain ma de captain omdat kan le mi no kweki na mongo dus mi no sap de captain fu mongo fa de libi ma mi kweki na Santigro fosi de mandi bes don le captain voor de massas don le captain no me I see them ja maar asan sa de do no bijna efitega captain taki on gima grond dat tek tin holo I gia grond dati and if wa captain e do the sang dati what look make them the lafu beginner asani for me fu chades reflect tap captain ma make them a chades reflect one captain and do a problem and ananga mi wado abeng do that asonomo de do abmoro nanga trasma
Zolang je ne cha you serefe ke kapitein, give me you ano captain. Omdat wa kapitein na fasi dia libi meke kaya kapitein. You egi passe fa abi fa ichare serefi. Ye kala madagu. Bofuru pa fas fa kwe kem chitagba. Em che fomen. Da yo blame up chi. Ah, let's speak him that one. Na mamus doing like 5 days just you know quick keep chimbo for you. Da yo tako that me na paim to respect me. You respect you serefi. If you say the sansa science santigron trakote no betre moro santigo. Ma meke ne chade sefe ke kapitein. Dat in wame abif tegide. Oké, masa Max Landveld dan Ouyat Olivier en natuurlijk tide affaire satu. Maar ta wiki, dan sowieso we maken mooi die voor. Dat je nou af de kabiting en zeker die ena se voor RGD, want we vinden dat het ena belangrijk dat je a poli moet komen met governor dat je de sma bien tanga van odo op 1 en 2 a overeenkomst die maken die de poti wan pisha en dat je moet vinden a salvi. Dat die moet komen en a gezamenlijk doel a vooruitgang. A verbeteren van gezondheid die Santigo, dat die omhoog voorop. En natuurlijk a eenheid a tobia moede. Ja? Ja, oké. Goed, dan hoe jij dat? Gantangi fi masa Max Landveld. Zo, dan hoe kisi masa Max Landveld die doet een verhaal. En natuurlijk, dit zijn ja vaak dit zijn EP. En inai abikoni voeding. Maar hoe even het dat jullie checken van begin magi aan actie vind eigenlijk aan hoe moeilijk kan hem actie even maar om ongeveer zo'n zal die wanneer het kost. Die de man ben meka abokro ten de mategi mitaki asan awat na wazal fu 10 bij 15 10 bij 15 tapa papira. Oh mooi zaal man. Ja. Dat ben de asani fumilang alema. Omen abo kost dat precies eigenlijk min no sabi omdat nou aannemer bo daar ook. De RTT aannemer ja. Wasan nomo upotazal dimi omen au kost de mago akkoord. If you know ma doing dan vind ik hem temi tak yere no. We make one more bigi wanji of uno ma make up around that deal. Maar het was al voor 10 bij 15. If I'm come op China, fa okal na wasal moro. Ja, toch dan, was al maar want 10 bij 15 sefi. Ab chief was al. Ja. Oké, meneer Max, ja, dankjewel en succes en natuurlijk we alikimo vawe adeta sama ike faigi aan ja voor je dense voor averha. Grand dankjewel brada. Oké. Zo, dat ben de massa Max Douwe en aman tak ja no moeilijk en mezelf echt mine vinden toen zie moeilijk. Mino sap tasan is don fasi. Ik heb van meneer Max Gentoli, maar we maken moeite voor bereik den kapitein. Ik denk later, ik moet mijn Gimi contactgegevens voor de kapitein. Later kan ik bericht me gewoon via zijn ding. Die mij nog een bericht, zodat ik kan ook op een item over. Ja? Oké, thank you. Goed, dan hoe jij dat en dan ook op een item de en daar wiki dat je mo voor aba pisia wandang natuurlijk we o chai apisi fu masa Noordzee we proberen fu yama verhalen in die situatie afspraken ik heb van tagi kaba amang no de eke dikito demo no na Gopal efu me abien boom nem de directeur ape maar natuurlijk we yama sa Noordzee sabe se kafika de fasans do. Ja, goed. Je dan bericht doe taboe 8788547 8788547 aan nummer zei ik bericht doe voor wie je mening aan zou jij kon en sang liabi ete kande die no doawi. Ai, atoli voeding cijfers. Mitaki deman echai verschillende sankwado en na tolivo a kiesstelsel en natuurlijk deman itaki ja a discussie van kiesstelsel en lolo baka en trouwens
Mi menen de helder daarover. Mi vind dat je no man oma meke mi wijs dat je kiesstelsel a fasi fade tel je aantal stempaatja zetel. No man oma meke mi wijs dat je asan dati. Ja. Ade a oneerlijk. Je begrijpt me. No man oma meke mi wijs dat je oneerlijk. Omdat allemaal abi a ruimte. Allemaal kiesi a ting. Fu doe mee. Fu schrijf je in. Fu meke popokanda. Aini alla den kiesdistricten. En natuurlijk even ziet dat je inoma haling ape. Dan ook go panja je focus. No go last money zomaar. Dat doe je best om meer te halen. Je begrijpt niet toch? Because even partijen die wel maar haal 9 aan 10 zetel of 18 CB zetel in die Paramaribo. Dat kan jij het ook toch? Even naar mooi zetel hier niet zo. Dan ga meer investeren in Paramaribo. Waarom ga je meedoen in Sipaliwini? Waar eigenlijk je weet bliksems goed. In of een zetel appe bijvoorbeeld. Waarom ga je daar? Je begrijpt me? No, maar no moet ook klagen bagade tagi even zo mengsting. En dat lukt weinig zetel kiezen. Alla de zande fossi domeina verkiezen of fosja verkiezen de do. Is het helder en duidelijk hoe je meedoet, wat de spelregels zijn. Nou, waarom komen mannen met een kiesstelsel no eerlijk? Is eerlijk ja, waarom is het niet eerlijk? Omdat je niet chayen gwa niveau taki bijvoorbeeld desma voor corona. Die vindt taki overgrote deel, meer dan 50% voor desma voor corona, de stem die NDP. Dan wil je dat, omdat bijvoorbeeld Kolukwa een recente verkiezing, omdat VHP haalt bij meer dan 100.000, maar bijna een zetel voor NDP de Egwe. Nou toch? Dus maar kiezen die NDP denki beleid die de denki dat je dit kan ons district redden. En voor adisi van de ingang een regeerprogramma die ze kan redden un district, die ze kan je district een vooruitgang. De mama vind je vertegenwoordig en de. Je begrijpt me? Omdat je sterk, je tanga een den district die is op taki om mensen maar imota. Dat je want taki den ta district dat die kan de mana vibe okaide. De mana eigenlijk naar districtenpartij. Dat eigenlijk je want strop de man kia dat die wani. Dan vind ik dat je denk je abaki stelsel. Dat is pas oneerlijk. Because dezelfde partij die weet dat hier. Tja, maar moet ik doen mee af, toch maar sabi. Terwijl je vindt die yang have 4 of omeng 5, 6. Maar do. Maar dat kan een model van man, een doelgroep samen richting. Kan je de man op biggie. Als ik het een partij op stel, een boerenpartij opogi, man die moet vertegenwoordigen de Alici boeren. Dus daar man doet mee landelijk, terwijl Alici boeren bijvoorbeeld nog de overige 9 districten. Daar van maar je over een ingang. Dus ik vind het pas oneerlijk te je te gang landelijk kiesstelsel die de man wango. Maar om één doel na die de man schakelen bepaalde partijen uiteindelijk aan niet zogenaamde Peking districten die mij vinden de zetel. En district Peking weet ik veel, dat ga halen nog, ga zetel daar halen. Dus ik vind op geen moment dat die kiesstelsel oneerlijk, dat had ik al eerder gezegd, omdat ik vind dat je alle dingen zijn op een rijtje, fire doe mee na game. En als hij doet mee tegen nog haal genoeg, dan MDD. Begrijp je? Dan ga je sterker maken, ga je focussen. En wie zegt dat je nog een bepaalde PC nee haal niks. Als zomaar bijna last ding aan last energie. Dan ga niet daar. Probeer strategisch te werken. Dan maybe kan je meer halen toch? Zo simpel is dat ding. Waarom zou Abob echt moeten gaan focussen bijvoorbeeld aan een keer? Natuurlijk, je make-up amolen het draait chim chim. Alaya kan dat hier grow bij.
Maar je past je strategie aan de hand voor je verwachting, de beweging die je ziet. Maar natuurlijk, Abob, of focus meer in de binnenland, ja. Voor hala maximale. Maar focus je persie dat je, no. Zeker een fundament voor mij, of de achterban voor mij. De sterk. Dus ik vind deze discussie, om tapanga discussie de, meer vind ik kiesstelsel tapagebied de, wel eerlijk. Sami vind dat taki apisi voor densma, die ik kon op een lijst en bijvoorbeeld als een haal 2000 stemmen en wat aan die haal 600, dan een mandaat ik kwijt niet. Dat vind ik wel oneerlijk. Dus niet denk ik dat je dat een stuk de manka kenning, de manka verandering, ja. Dus dan de manka teke afvolgorde voor deze manga de meeste aantal stemmen. Dat zou ik eerlijker vinden, Isabi. Want je levert zo'n zware bijdrage en ja, want altijd tegen me wan go op een lijst dan, ja, mi populair, mi boom, mi tranga tapa mata, mi. Maar de man go dat je ziet, dat je maar die kan de positie 11, 12, 13, 14 bijvoorbeeld en die paramari. Dat de man al voor meer stemmen dan een man die ja nummer 3. Easy. Dus ik vind dat hij, wat dat betreft, de man kan jij wan kenki kwijt. Maar qua taki a kiesstelsel aantal stemmen aan een party voor zetels, papa, de man kan fika en zo. Isabi. Dat nou belangrijk was. Nu bevestig jij met je argument dat Abob echt alleen voor de Maron is. Waarom moet een stem in Paramaribo zwaarder wegen dan Marowijnen? Voorbeeld. Ik heb me lezen een bericht van Samaya zo. Nu bevestig jij met je argument dat Abob enzovoort alleen voor de Maron is. Waarom moet een stem in Paramaribo zwaarder wegen dan Marowijnen? Voorbeeld, like it or not, maar het kiesstelsel is aan verandering onderhevig. Mino, dat je kiesstelsel no moet veranderen. Mita, dat je principe moet veranderen. Toch? Abob mag de Gimahronuang. Amaronuang stemmen Abob. Dat is absoluut niet. Abob no de Gimahronuang. Ik zeg, je moet strategisch gaan nadenken. Ja toch? Het zou gek zijn toch? Als Abob zwaar zou gaan. Hoe zou je dat zeggen? Zwaar zou gaan werken in Saramaka. De man doet de onderzoek. De man doet de peiling. Wetenschappelijk bureau go aan het werk. En de man ziet dat nee, we zijn nog niet zo ver in dit district. Dan waarom zou Abob daar moeten zwaar gaan meedoen voor niets? Om het zo uit te drukken. Is toch gek? Je moet strategisch gaan nadenken. Dat is hem. Ik heb hier gezegd bijvoorbeeld partijen als NPS en VAP. Toch? Ik wil eigenlijk zeggen dat de komende 10 tot 15 jaar de mannen kan gaan zetelen binnenland. Maar zeker als die partijen die hun afkomst hebben uit het binnenland. If de man go doen boom en de man chai de se vina fasi. De man go vinden zetelen. Dan mag je klagen zoveel als je wil. Maar nou lukt toch? Nou lukt. Die tijd is reeds voorbij. Dus oké, kiesstelsel de aan verandering toe en zijn aan verandering. Omdat die partijen, de traditionele partijen om ze zo te noemen, dat de mij vinden mo zetels aan die Paramaribo, aan Wanika, komen wij naar Saramaka. En dan sang e pasang ding de partijen, en let je een ja voorbeeld voor, stel de boeren voor een keer die kwam een partij. En dat is de man doelgroep. Toch? Uit de maar regio. Easy. Dus dat druk jij die partijen weg, toch? Dat je druk de partijen dat weg. Is dat wel eerlijk? Dat is eerlijk?
Kijk me even eerlijk. Terwijl de sama voor Marowijnen, Luku a beleid, Luku a denkie van partij ABOP. En de man niet zoveel mogelijk de vertegenwoordigers binnen het parlement. Dus dat omdat na 11.000 smijtapen en niet Paramaribo, weet ik veel, hoeveel 100.000. Dus dat druk je die mensen weg, toch? Dat je druk als stemvoerders maar weg, toch? Wat is veranderd aan toen? Die de maar bekwam idee dat je de wangi des maar was. Wat is veranderd? Zeg me, je moet niet alleen kijken naar het kiesstelsel. Wat was het doel voor Tjayenko? En is dat doel bereikt? Wanneer dat doel is bereikt, dan kan je praten over verandering. Dan pas in dat je abawa eventuele verandering. Ibe wangi des maar was ding, zodat de ontwikkeling voedingseffie op gang. En natuurlijke ontwikkeling komen langzamer op gang. Maar ano, dus zover uit. Dus ik vind er is niks mis naar een kiesstelsel. No man make mas aan dat ways. Goedemiddag, Kinta kan abagiri. Rustig aan, zeg maar weet. Ernest zie de live in je uitzending. We al kiezen aan Toli. Oké, asante takide. Dus de mana kunde boya want from Japan tondo de samana como ta futura koseka petondo momi. Dus ik ga je takje dat kotaki petondo kote ken breed maar wina use everyone lever one taki voor eigen vertegenwoordiging. Automatisch atendi bagen de beta foto ya ko bopa juanda atende passa. Ami sabisa ikwisimianda. Amagita foto ya no masabisa ikwisimianda. Dus dan min de vertegenwoordig eigenlijk per beleid en meki. Voor meke beleid die samara. Dabi pech dat kita sa zo zaman ay tanda inga nga bus kongres may tatapsi. Dus om vertegenwoordig, om de vertegenwoordig kan je niet dat beleid en meke voetja ontwikkelen qua pewetan. Ja. Maar de tafel to nou, en niets is oneerlijk. Want we bedoelen, dat ding is gewoon open voor de maar doen mee toe. En nou, wat dat probleem maar me bedoel, als ik zeg dat je val bede, pe val abe vertegenwoordig kan maar wij naar schipali weet je. Want val naar de boeren. Ja, precies. Dus we kunnen maar abigi dansen zo de boeren kunnen dansen de boeren ja dansen. Me kede man lukusang akonde wani. Oké, nou dat jij toli ulobe toli en many thanks voor je bijdrage. Succes. Oké, thank you. So, dat je apapaya toli. En dat u weet aki, den sama wani den sevi de vertegenwoordiger de aini ook toe voor je pigi sturen naar beleid. Kinta kan abagiri. Hallo. Hoe de anga sama weet aki? Eta kan Anga sama? Michael, onze je welkom to. je welkom op voor Rango. Sai daki? Rango jamie welkom op. Rango we aliki toli. Isami wantaki you mene aba saya taki da peto aki sensa de mo afarande. And that look de man do de yare hina on that fosi a bofelo ken kurba bigi so abebija para maribo wana tumsi so bigi. Mas aí também que ala é igual para Maribo. Dat want que ainda bem na lantanga no bem na de mano se tem next anda. Da ala page ala não tem ala sansa im doing com a foto com. Ala sansa im do não na quando ya bif kota a para Maribo a fiso com a fácil koto ko sube. Pe abo fel grupo como biga go na mo. Da asanya como bigita que if you wani ha seita la para Maribo ya pe im abioming o mesmo bijna 10 dus man stem tapi fosi kan de zeker taki a wan seita. Dus dessa mai go pa ina benelante com ekota foto mai fide, mas bese kala sani. Taki dessa ma party go time vi so dister que e ta sana ya. Ala san fica seca. Tá, problema é bo dessa to. Dessa san de mai taki jo faranda sana pam de kan awan so ma san. Mek de mali basan dati. Mek de ma bigi bow de foto, bow ala de distrito bigi foto. Da eu está cá sama o go baka de pese daqui mo gwa so andi se go tanda baka mo gwa so andi se go tanda mo gwa so andi da sanya party eerlijk mas fala san sem ganha ali a sana ya foto da mona monde da alas mo we so ko ko da foto to
luku wani ka se fe grogwe no. Da asori sa yeko. Ala timbe wanta ki mbala. Ai, many thanks ye man. Thank you. Okay, muito ramada aqui, mana. Dat me bedoeling a doel sa de man be streven na. Ja toch? Nou, fugi zeggenschap, maar zeggenschap nee eindig als zeggenschap wang. Als zeggenschap eindig te einde ontwikkeling aan a lade san die be mukoe keva abigi mayaso e gentoli. Ja toch, zorgu gide san datino, bigi, zorgu gide sani, kon zorgu taka evenredigheid daarna onderwijs. Kon zorgu taka evenredigheid de ook toe naar veiligheid. Alla je hebt goed van eigen gebied binnenland. Deze man heeft vier en veilig en dat is gevaarlijk in het binnenland. Meka veiligheid guarano. Laat het evenredig zijn. Meka dat die devotie dat mi na probleem. Mi bagili na probleem. Zeven door hij pleiten dat je ken aki stelsel. Maar je want dat je des man met chocho. Maar je want niet dat je aantal stemu ja a zevi. No. En hij ook zo. Kind dat je aan a bagili. Ja, agwe. Kinda bagili, hallo. Yes, Stephanie, de live aan je uitzending, Vigo. Onze je welkom, toch? Powaka, oké, we aliki. Aye no bagili. Atansa de mai taki fa kistensel de. Lukuno, Amerika no kai partij ne, maar no kai voorbeeld van partij ke NPS. Fossi, de NPS. Na landelijk de man bij van de zetel niet kotaki. A hier ben land de man bij van de zetels. Wat voor de jaren te of mij bimi zeven boom. NDP. Ik ataki na ala hier ben land af in de zetels. Omdat de man bij wo ko boom. Maar sinds pe de man de man wo ko boom de man zei get up ben land. Waardoor de sama van binnenland ay ko kitaki no. We stem gi de man bij voorbeeld de man foto man no mama de man elukunu. Waardoor ubushikonde sama sefi uko po partei pe aiso itaki on demande kaye piu no pe demande wo ko bun no de mai ko fende ko takwa na de se bika jabe wo ko bun no de man ko kenya sani ma di de ma be fende jabe kenya sani ko de elek Precies. de man no be kenya NPS be winya benaland na NPS be benaland ma wado de ma forward lo sa benaland de man no lukwa benaland. The man no look at kweti. And they pay and they win ala say you can go si pali wini boloko pondo maroweina. Ah? Na de man be wini. Isa bito. Ma de man no look un wador. U kon kiswan tradenki. De man taki u kon koni. Aso wotaken. Te uko upo an partei. Pewe staki. De man at kalukunu. No de man ko stak na wan nadir gide de man taki. Asan no eerlijk. Maar dat me ko luka tori buyere. Dat mi do an taki. Ai, lobby man. Bless ya po Wakanda. Ja, lobby. Okay. So, daar zo ja toli. En ano kanto. Dus mi ta me lazy, me de man saka sani, zeker dat stuk de apisi de vakis stel. Dus me de man saka rustig. Me vind dat die asani eerlijk. Omdat allemaal bi ruimte to. Ja, bi ruimte. Libanen tapu giyu. Pasine tapu giyu. Alleen zeg ik, go ook strategisch. Every saptaki in our next in een vinger en de pap. Bijvoorbeeld als die paliwini. Ik bedoel, dat bestee. Eén is jij niet paramari boa wanika. Kinta kan gaan bagili. Hallo. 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 Hallo, hallo, hallo. Oké, nee. Dat is maar ja, dat waarschijnlijk kan hij je. Hey, dat bestee. Eén is en want aan pezi. Ik denk dat hij makkelijk gi de busconde partij bijvoorbeeld abopanga bepi. Ik denk dat hij makkelijk gi den voor dumea paramaribo voor dumea wanika. Nee, makkelijk gi den. Maar de mai dumei, de mai dumei de man. Hij kutu taka on la wanika. De man hij kutu. Maar de man bibi de mai dumei. Je probeer ala yalifi meke stappen vooruit en langzamerhand hij go. Easy, langzamerhand hij go. Maar no te lasi aan een bepaald gebied dat je bali dat je oneerlijk, je hebt zo met dus. Je stemmen die je pay you holding, pay you holding, dat pay you holding. Ja toch? Pay you holding stemmen, pay. Na pay you do mee, je holding, de man look you systeem. Even if you say dat hoe is het oneerlijk? Even toch? Pay you do mee, je hala pay, even
Dus voor mij, utaki ka bata ka busy de nom de een probleem. En toen look de cijfers voor ABOP ik van taki. ABOP haal ik laat me zien. Minus af naar 27.000. Dat is heel look echt de ABOP lijst waar je. Teiluku ABOP lijst. Kita kan gaan maken jullie hallo. Ai, over. Ja, oké. Ai, kat. Zware aanrijding op Bosjebrug. Vijfie wagi de in een aanrijding, dan een kettingbotsing. Sana precies. Is maar ook kiezen maken. Oké. File. Okay, thank you, man. No spa. Saptak you na mata padek to. Morai miti dape. Morai miti you af den day. Ja toch. Okay. Okay. Boom. Thank you. Yes. Dus we hebben aquí wang aanrijden van de pesi tapa boki evalas aan boom. Dus de man je richting foto kan je rijden van Hogeruitstraat. Dan is dat aquí ook met je in file of beter zoeken aan ta passie. Of de man je komt op foto cc je richting Latour die bio gebruik van Hogeruitstraat. Dus aanrijden de tapu aboki ik even informatie ik kom je ja zo. Ja? Dus dat alleen voor de cijfers dan de ABOP-lijst, want per ABOP-lijst bij de districten. Daarna bij 27, dichtbij 28.000 als ik het goed heb hoor. De man haal. En dat tel je dit aanlijsten bijvoorbeeld Wanica nog niet opgeteld. Dan kom je al gauw op een 32.000. Want volgens mij waren die dichtbij de 5.000 of 5.000 en ietsje meer. En in Kommerwijnen heb je weer 1200 als ik het goed heb. Ja, dus maar mag je dat je ABOP go achteruit. Volgens mij, vorige verkiezing had ABOP zo een beetje totaal 27.000 stemmen. Dus ik weet niet, maar ik kom met een informatie en dat mi wil niet corrigeren. Want normaal nog collega me uit omdat na PL-lijst dan na PL stemmen. Nee, de kandidaten de hard en de sma die go stemt op de kandidaten voor ABOP na ABOP de stemgie. Dus everyone telling boom. En zeg niet dat ABOP go achteruit aan een aantal stemmen voor wanneer rechtvaardig hoe verhaal je wanneer make. Goed, 5 minuten over 2 uur. 5 minuten over 2. Mego je na beller ja zo Faigo. Hallo. No, zo gekrak aan je telefoon vast maar. Je hebt nieuws? Nee? Nee. Oh, oké. Okay. Alleen iets promoten dan. Maar toen niet iets anders. Bondina temba. Hallo kind, dat kan bagili. Akrosi Faigo. Want today you know bellion de man ke ya mine. Tan zo lang of je bedruk. No, me arki voor de ik tas maar reageer. Oké, maar wat jij toli papa? Dus eigenlijk te op het sama in een district. Na sama se fi mu ay kombo trouwbaar over anya district ook. Sama me wo kwa anya district in de sama musabien. To?
Want ik heb kodak ik heb van ik koron jape. Oh, pikin district toto. Maar of ik go te kandidaat nee de Iopoti. Daar sama de no be kodak no be de in aanzien in ja volka a koroni. Daarna ze staan jodu. Ik check een voorbeeld ik heb ook para sevi. No, pikin district to. Toch? Maar steeds kodak luku een voorbeeld ik heb van kersen is jape. Aan de weg te denken aan die para in een voorbeeld. Ja, bepaalde familie no de weg te denken dat of je gaat te samagi, je no sabi sana draagvlak je aan je district in. Da yo guanya district dat je district na succes zijn. Maar luku santoki. Halwa een mooi aantal zitten van Marwina. Dat betekent Tani Santoki. Een mooi aantal dingen. Dus dat is gevaarlijk voor kiezen. Nee, Amerika moet je zodat is dat jong. Ik kan doen aan want je vanga abob be moxie en je model daar. Dat is dat je kan doen aan je model daar. Dat is een taki. Oké, dan hoe jij het maar je de tegen of voor aanwijziging van kiesstelsel? Voor no. Je tak je moet dansen. Am dansen toch want ala die sa de rechtvaardiging ke vader zo no. Asai zie je dat na kandidaat Iopoti. Nee, de sama ma bibi ne tapu fu stem ne tapu to. A kandidaat sa Iopoti. Ja. Nee, bueno, allez, check foto ya to. A kandidaat Iopoti. Nee, asama no amano man trek no asama. Da ik kan dus say one hier na ofene sama hier na kan na sama de wanto na monyo stem giu. Bueno. Nou, maar hoe jij toli masa akrosi. Ja? Ga dank voor bijdragen. Oké, Oké, goed. Dan hoe jij masa akrosi die even een bijdrage ook toe. Ara atoli voor a video zou zitten de. Mina sabi in hoeverre even een recent video over gaan die video want soms de zijn je kort op boek maar dat deed ik gaan die wang. Maar dit op social media per een vrouw een mishandel een meisje en naar alle waarschijnlijkheid Ferry sabi de toli neemt dochter no? Ja, een dochter. Nee, een dochter. Ja. Maar ja, wie jij piki no kan mishandel ja piki zo toe mishandel dit toch. Dus dat die wie ik keur af. Wie ik keur en afzang ik go rond aan social media en kom nog bij kijken dat je filming en je potja social media. Mi denk dat is koutu mo tegen vrouw de eini bewaren. En dat ook toe niet alleen maar een poa pikinyana. Want in noka do asan dat die anga piking. En dan je potje aan Facebook ook toe. Want me go vanuit dat piki me gwas koete. Ja, zo. Ja toch, a tiener. Ja toch. En hij sasa je doang a pikin, hij sasa je doang a pikin, ya so to sani mesan di a ushi afro mesan ja pikin. Dat keuren we af. En in het bijzonder omdat we je en we begrijpen dat we buskonde sama. Ja dat we fitaki, u musu taki wansan daarover. U no kan lafu aba asani de. Minotaki no mag bali piki no pop me poti taki gi piki ayu piki i mag. Maar van zo te vast je ziet de we keuren af en we hoop taki bika lukuna associate sefi wan promo voor UNICEF dai per mij taki aba kindermishandeling. Alles zo te vormen voor kindermishandeling. En dan ne fenen ta pempesi dat a vrouw ja zo chaya so to fasi na picking. Are you picking? Are you making a toe? Maar pika volanti ook toe. En we vinden dat je de scoot zo snel als mogelijk de grijp in en de tegen vrouw ja zo aini bewaring. Want je kan haal asani ja zo uit. Mino sabi bali na vrouw tapu maar mi never wacht tegen janga kinki ai.
Mi no ka verwacht dat een vrouw zou zien in een video we wipja pikin, teja pikin, ka pikin na safwa de moet poe na pikin na vrouw jana. De moet poe onmiddellijk skoot moet poe a pikin na vrouw jana. En de no moet ja pikin mo. If we pikin na pa of na ta familie ka lukwen, dan mo bete lanti so lukwa pikin. Maar sani aso no kan. En mi hoop dat ik binnen de kortste tijd Skoutu meke bekend dat je de holia vrouw ja zo. En de leggen uit sana verantwoord voor wamma. Waarschijnlijk aan ons sabi aan ons begrijping. En hij voestijn ook toe. Ino kan mensen aan ja pikin zo. Ino kan teka pikin. Dat je teka pikin poti. A Facebook. En dadelijk tesiko opo. Natuurlijk we bari taki no mag degi sama. Maar je abi fu de fu very so to piki jo wani de ga piki. Dai sabi sana a boko ati a duengi di pocha piki aini. O me denki te we du de sani. Me lazy ataki de teken kaba en demu bena wan taki de mu soto extra. Maar ka duen toch. Code serieus. You eigen picking jong. No, umo stopa de so tu sande. De no bun sevi. De no bun. Ona tu wasani non fege ta sandi edwang a picking. Tama asande a hata nga urok di kabu kwa nya picking no safa ka chaya picking libi ook tu. En inderdaad was mijn taki kan ja begeleiden van hoe me hopa begeleid ja bi van hoe ne mekem taki mine go van taki nga kinki ja do sande. E fa begeleid ja van hoe dat dem so ten dat de gem bumbu begeleiden. En to libi di des mai teken no taki ala so tu sani u me pu e po ja Facebook. E fi wani wipi pikin fu ja do sani. I wani na kene bela. Biga piki meisje voor mij ja doen fout zijn ja zo met teken en vinger dat nee dat mag je niet doen. Weliswaar de ma belle die voor kaya sani. Dat je apiki eigenlijk je no men na kya picking want apiki na saye do dat jij leli. If je naki en daar cheke anaki ibi samari do fout zijn ja monaki. Maar ja soms as ande mulika wie ke buskone sama na buskone sama. Chapiki weli ede sabi wa mabe wani do de piki fia mindi baka. Yo doi mindi baka. Kuya bien lafu. Mana ana lafu. Mame feneta ki ikan taka piki ka poja piki ne pesi. Ya, ina afu naken. Ika poja piki ne pesi ka soyenta ki ne asandi du de no boom. Ya. Ma sausi afrau duya so dacha na fu lafu. Ana fu lafu mi lobi mi kick. Mi lobi mi lafu. Ma sande safe na fu lafu. Ja dat yo mes aan de la piki so potja aan Facebook dat je potje belachelijk. Nee, dat kan je niet doen. Absoluut niet. En mi bredi even zo des mai piki wi ja so taki inderdaad de kiezen de teken aan die bewaring. En ja, even had begeleiding nodig. Mega de geen begeleiding ook toe. Mega de geen begeleiding. En voor mijn part hoor, de nafujen kans. No wanki kans de nafujen. De nafujen apiki de mo. De no mugen. Eva biki ko bigi cha poi lukwen sevi. Nya fita cha wango lukwen ma. Dada cha de vrij. Nee, keuze. Maar voor no jano poi papa in sevi. Me fenta ki so sama ino mu gapiki mo. Ino mu gapiki mo sevi. Tu, dat je na echt dibi como toi ni meati. De no mu gapiki mo. Want dat ino safai hoor. Ja, maar tegen de berichten snel. Tide wo tapu piki zo eerder. Say you want dat? Oké, dai, kom. Want verder hij wil met de voorzien ik de berichten. Meke mi yes aan een probleem. Kita kan abag di hallo. Hallo. Masih laga sama ya. Ai bel man, alki ai Feraldo. Senator Rivi.
Senator me. Letje ke fai sabi avant today kaba o de bezig en meken bekend taki we starten aan matoneti leti aso na sosie radio en da wan programma ke ki taki dan mi amande da mi akwai ni contacti en taki we starten aan matoneti toch. Dus vandaar me ke ji milon kon hetre namo de man biota ki zonder afspraken. Nee, maar zonder je koja zo serieus we starten aan matoneti na sosie radio ja zo want pisten voor CBU neti we starten aan matoneti en intussen mi fene want to sama die tampo gewoon sanabi bedrijf sanabi gambi die ook opezi maar gewoon burger uit de samenleving die taki veraldo utampo kaba fugia halate aigo aba amatoneti en de sama na pepoti bel toch goed ter beschikking die sama die en giwa mooi mato ook toe. Dus dati im de alert im musabi mato ya mo kongi mekewang mai mo gide wan di bede kabaya nyating letia na sosie radio. Maar zei de ama giwa mekewang mato to. Ja mato ma we wani de gandi wan jube sabi. Ja de gandi wan ma met bedoel voor een creatief man die ma mekewang mato fin sai de mekewang moment. No, akan. Me bedoel wat taki asan mude en me bedoel a creativiteit mude tu toch a creativiteit voor deze maar ik weet niet toch maar. Oké. Ja, me abi moeite aan fu sma kwa ngajumato. Na creativiteit tu wani en a shuti voor de toli ook tu toch. Ja. Dus ja, dus dat die ook toe abelu ko na ashanda maar is wel mogelijk dus apet na a roots mutang en te weta ka roots na a fasif buskonde ne mutang ete en adacho wantang promote godoy fu mim taking so fu de sama jabe sabisa mato kon sabisa mato yabita sama eta ki fraudo ma asama ka utakai en kontu dus sama jabe sabisa mato na kontu en na tase na raadsel in Nederlands hè. Dus zo weer doen wabi amatoneti sonde ala sonde oude vanaf CBU de bala sang denen baka ya bi de bala voor Milan futu di poti bel te goed ya bi wan zekere taxichauffeur zei real Livorno aparapasi di poti ook te bel te goed ter beschikking ya bi fade kata bala ya so me man koning maar ama PC poti bel te goed ter beschikking de bala voor Timbe barbershop en car wash ook to die taki we poti want to prijs ter beschikking dat ina kan de vivi sama kan go pasi den wagi fa wiki of kan de vivi sama kan go koti den wi dus ai kenda ook to sang eboli nyanya ook to na umoja se evita ki feraldo ja we poti vivi Porsche ala wiki dus prijzelai sanilai san sama kawini dus daarom meke we tampu be fu ala olojo kisi fu mutai den sama fu de allergie sonde en bel fu wini de prijzen want mi wa na uma na mi wa na uma mi ama holiday sa nyami want mi kisi den sani fu giden sama dus sani life kan wini dus ala wiki wata san de sai ka wini ay nyama toneti aso intussen ook toen want bala bel mi kabataki abi isabi den langa na isitoli de langa echt langa mato de wan die is dan bijna 5-6 minuten 10 minuten de jatoli fu ye fu makuba maweno makunche jay ni tu abi maar anyway de mato na pe ook toe abala tegen mi taki abi den gimi dus vanuit jou zo ook toe ta sama de die abi de mooi wana pe ook toe jabi kasi ook toe fu meke contact angawi en dan efu jaman kwa studio we gwaden fu go nemen op wel. Oké, goed. Nou, dat is allemaal hier dat die vanaf zonde aanstaande CBU net die dat is allemaal de scherp aan de radio ziking en dan de kabel in voor Giwamato en dan sama bel in dat je wini. Sama die bel in en na Puamato en dan mugite ipu imugiwambaka. Dus wacht. Dus amato na yogen. A eerste mato na mio starting. Oh, oké. Dus a eerste mato na mio start, da sama di pua mato de mu giwan tawang. Oké, dus dat teipueng, je vindt die prijs en dan giwan tawang. Teipueng,
En dan tapeing en wordt ik je gegevens. En dan uitzending kaba. Dan loting of in de PC tussen mij en MC Vuren. En aluku sama om en sama winnie. Om een prijzen bij de Jawiki nape. If kota ki 10 sama bel, maar wabi 5 prijs namo. Dan moeten we gaan loten. Of wabi voor go loten voor luku sama offending. Dus als we go. Maar prijzen lie dus. Alla sama kan we nuance aan. Ja. Abu. Nee, goed, nou, jij dat je dus Sana konen dat je vanaf zondag aanstaande, maar toch net na zo CSCBO, bakadina dat ik bel in en mooi prijzen de voorwinning. Voorzien gwa de berichten, want is er inderdaad Bob de Abing, hoe heet dat? Nee. De man op de congresvergadering, maar ik heb me bel, doen dat snel, hopelijk kan man nog druk. Oh, de man, ik heb besluiten is de, en dan moeten we even snel weten, Sana ding precieze besluiten. Ik kan dat even vertellen hoe dat hij me hoop me kiezen naar de telefoon. Je doet dat skintaki bagi di faigo. I go to me app no ine wani luku mi app mo sang na dai no eke tolu so. En het truma bagili man, en het truma. Wetaan denken nuchter, wetaan handel nuchter, is dat weer? En altijd we stellen ons professioneel op. Oké, mooi. Is er een lang verwacht moment door en sana resultaat? Ja, is door bij Abu Congres, de verschillende afdelingen voor ABOP bekend op een congres van Nikeri tot Marewijnen, Vrouwenraad, Jongeren. En dan draait het toe belangrijk besluit, Tiki. Ik bereken in een congres statutair, dus volgens de boeken van partijsregie, dat want ik draait belangrijke besluiten, Tiki. En de toekomstige belangrijk besluit sa uteki nadat die wang ade die wapoti minister de ministers do abi am de voor de verschillende liba. Je begrijpt? Dat is een belangrijk punt. Ja, we kan je verschillende etniciteit, maar buskonderen na gewoon wat dat kringen ke vader de voor de verschillende liba. Je begrijpt? We hadden ingeschreven de man abwang ingang ook toe. Dus de ingibala of de ingisisasresi. Dus dat nou was de eerste besluit van Tikita Padidati. Atras aan dipsa nataki. In DNA, so ik heb ook sabi da munde de konde, dat we poti DNA. En aba voorrecht voor poti DNA voorzitter. Dus dat ik DNA voorzitter moet komen op een ABOP. En tapapis dati a congres besluit taki ding 9 parlementariër doabi. Mika wan voor sommige we tereke na fu na mevrouw Vuur na wani kandatja fu. Dus de 9 parlementariër doabi denk ik een mandaat voor a congres voor bepaal suma otron DNA voorzitter. En natuurlijk de tumo ervaren sama kotaki 3 san jape na meneer B en na meneer Brunswijk. Dus uit de 9 Itaki die, dus man daar doen. Ja, mevrouw Pokkie de tumo. Oh, oké. Mevrouw Pokkie na tutorment toe, dus mevrouw Pokkie aba ervaring toe. Je begrijpt? Maar de mo kotaki wat de fractieleider ondervoorzitter. Ja toch, dus meneer Brunswijk bij de fractieleider, maar dus hij had de meeste ervaring kotaki. Dus dat de 9 is, maar dat Winsha stemde moest stemschrijven. Of na unaniem dat ik een besluit voor pota ADNA voorzitter. Ja? Dus Winsha meneer Obed kan schrijven wat ik heb de ambitie kan doen. Maar dat ik de traleden moest de eens. Dus de 9 is, maar na den kisha manda, den kisha amakti. Futaki sama de wani poti DNA voorzitter. Dus dat na de tomorrow belangrijk besluit die tiki SD. En
natuurlijk, je takken de structuur, je frustreert de structuur. Plus je maakt de structuur, maak je kennis direct aan de nieuwe DNA-kandidaten. De nieuwe aankomende DNA-leden, zo. Want nu de bewillig, waarbij ik had de DNA-leden, ja, ik ba. Ja. Dus dat is dit. En we horen ze van de kookvetregels, hoe beetje dat orde bij de orde bestrakt, sama tabakaport, omdat hij enthousiasme sama kon die we bij ons sabi, isabi, maar vanwege afas van partijcentrum de na Keizerstraat, die man chela sama so bulwaini. Dus if een moment dit tak bijvoorbeeld was sama die kon, en ons atakala des ma die kon na extra abo pas ma sama sa roko tranga ja partij. Je begrijpt en we respecteren dat hij. Maar altijd een moment dat ik asama de man nemen deel in alle die processen. Je begrijpt? Dus is de kan je samen chapchen zo mandi maar na mandi na COVID sani. Maar dan is dat een vraag die we aanstellen. Natuurlijk, me begrijp, het congres teke besluit. Dat je de DNA-leden molukwa de mindi sama den otosi voor teke voorzitterpositie. Maar me begrijp en zo dat je na te de teke aan die DNA daar voluku oye of hoe kan het toch kan de one voor de day for Simonde. Wo je kan de via een persbericht of een programma of van mijn voetstap is het. Ik denk na laatste moment besluit dat ape wo je ka. Laatste moment besluit. Dus even moet usabi en de afvallig musabi taki even taken grad hari akantro meneer B akantro meneer Brunswijk want dat de toesama de na abia meeste ervaring ko taki eigen parlement. Dus hoe kan stellen maar gerust taki ibi wan den toe kagos don drapen. En op laatste moment die was na maandag sowieso. Dus voeren naar de veen voor na kedraaien loon toe. Oké, goed. Nee, dan hoe je dat die bakka dat die dat weer verder vicepresident en ministers en zo. Ja, zo besluit ook toe taki een congres, maar een hoofdbestuur dat we doen de fase dat is stap voor stap. Alhoewel we beginnen ook wat ik bij dat je sama kantron, dus sama kantron dat hij, maar analasani we doen one lazy bulu da kabani. Vanwege ervaring, hij zou dat je doe de sani stap voor stap. Dus nu na fase voor DNA, voorzitter aan DNA kandidaten, daar eerst volgende fase de president en vicepresident. Daar trafase de baka ministers. Daar voorzitter ki daar balele lokba. Oké, goed. Dan dat is dan hoe je dat die alle fase teken een sweet weekend en natuurlijk we kijken uit naar maandag. Arigas bagili, is er even toe een fijn weekend. Ja? City, ai, yo. Abong dan hoe je dat die. Dus het wordt Marinus Bay of Biggie Bravo, Ronnie Brunswijk alias Moses, maar natuurlijk de DNA-leden. De maken ja mandaat van partij voor de structuren, als wij horen. En dan de man ook is wat. En natuurlijk, al je geven de stakkie. Als je dan voor nakje Bravo heb je ervaring aan deken ondervoorzitter kaba ook toe Marinus B benemen waar ik fractievoorzitter ook toe aan een aantal ja die luku van sanje go isabi dus Diana Poki dape ook toe dus wat is er maar genoeg dus mij denk ik dat die ode een probleem dan monde dat we je dat ja belangrijk alles aan de aini goede handen de man bio taki voorzien gwa de berichten megam taki disi. Want het was maandag en Utaki Atoliaso pe upiki yu ege alikiman taki ukisi bericht ja via wie directeur taki de ogo kagi bagili ofu
a programma als koutu. En hoe dat al die zo? Breedvoerig, hoe en ook toe, ugi occasie, are mogelijk sama. Die taki, den, ochai bagi die guas koutu of kin taki, fai wansje. Ubide de a ruimte, voor toede woko committee wanyu, bakadina tide, en we zien 1/1 bij je, taki de bereid, dan wie bij doe dat ook toe. Sana Antori. Dan ube o ruimte. Maar te ahi wiki di pasaya anab mi bagili ala de yamanga di kito miti ook toe. Uno ye next. Uno kisi no wan kaifu skoutu. Uno kisi no wan deurwaarder explode. Taki kanede chayu gokagi a rechter. Dan wie etaki, wie sluit a case de af. Omdat utaki ya so taki tewe taki usania. We tampu bakasa utaki. En une taki wansan zomaar diwino sabi. We taki wansan ju sabi. En u doe verhaal utaki utoli. En u tampu nog steeds bakasang utaki. En u ruimte ook toe. En dien abede anders. Voor de sama die taki. Kan de u kaide ne wan fasi. Kan de u leegiden. Maar ja, make gebruik van ruimte. Dus dat giwi we sluit. Ataki de af. Maar de duidelijk giwi. Taki. De man bij taki. U trekt naar rechts. A langste eind. Taki zou taki. Even you no man. Bouwij sa tegendeel. Daar is taki. Adati. Zou taki en. Upochende. Dus giwi geen discussie meer daarover. En voor ons ook. Want mi be pa mi see you. Dat ik mi be lezen wan app. Bericht. Maar toch. Otaki. We horen dat die even. En mi denk dat je de eisang aan mi. We horen. Je begrijpt. We horen rustig. Maar belangrijk zou taki. Otampu baka zou taki. En a jape. Maar. Mi denk dat je begrijpt niet. Omdat dat bericht die we lezen ook toe. Asama de. Nabi noti te maken eigenlijk. Isabi anga hisa ni zou vertellen. Zou chai kongio. Mana. Sang ube wani bewijs. Maar. Of ik einde omdat u sikaba taki. Zou taki bagili no lei. Bagili na kin taki ataki. En dat inderdaad samaatje bon. Maar na kande. Die den on de eerlijk tegenover de sevi. Maar na taki bagili legi sama. Bagili kosi sama. Isi. Anders a ruimte ju begi en wisha na ya. Utaki koye bajanda. Mbe musu ya ataki. Abondo anala dino. Ala de mais dona abondo to. En de ya ale no kai tu misitaki de mano bios don. Bueno. Isi dus giwi mi denk dat je begrip en hoe nou lees je bericht dea. En mim taki ook toe aan verschillende man belwi voor een politieke partij BEP. En mi taki altijd taki mi alles peki. Ja partij, te met taki misan minei taki wansan gewoon meer beargumentering. En mina next tegen een politieke partij BEP. Daar kan taki manja in die VNCV aangesproken of kan nemi tampu jij gantong. Nee, mina bien
aan een politieke partij beb. En ik denk dat ik me duidelijk aan me uitzenden voor donderdag. Dus, even akkoord fasi, taki eke a politieke partij beb die abi bijkans meer dan 40 jaar. Nee, mina abi een tegen partij. Mitaki puur, sama die nee chayen sevi na fasi, eke fa fesi voor beb de. Adati mitaki. Dus inderdaad, even sama dedi full, taki no bagili, i kosi beb, dan metaki, sorry, even a konso over, maar na dati bedeng. En na dati neng ook toe. Dus dan denk ik dat ik duidelijk. En voor ons, die bagili, die kintaki, die associeer radio aan tv, u kabanga taki de bikau taki en u jo kasi ook toe. Wasama yo lolo yu taki, dat is ja yu reikane. Wasama yo chai taki yu sanya ja yu reikane. Bika deibe de sai, yu be de sai fi kon dai taki. Dus giwi u kabade. Meka we go den berichten. Meka u luku den boon snel. Meka u luku den berichten boon snel. Goedemiddag Bagili. Asani van pakket nou een heel rommel. Toen stem juru be doro de man be go prati. De pakket alasi, de man e begi mek untek de NDP pakket no agide sem pakket maar dan registreer. Sana rommel dati. Voice. Ova bagili mi beroep als stratenmaker. Ami anga wan groep voor bede bezig anga alooppad voor de nieuwe Charlesburgweg. A bijna voor Munkabadi. De man stop awoko. Taki money ade. Maar laat u merk op taki ade man fukul de sin sefi edu awoko. En nawa money. En nawa money de man egiwi. Fade meke usdon a osusuma. A umu sabifa umu nyang. De manai denki. Unfase a sefi. Ja, dit is aan de voorvulling. Goedemiddag, Bagli. Usete sani moye, meke ala sani waka, ubung, anganem fugado. Goedemiddag, Bagli. Dat ding van die pakketten, toch, is echt een spa-idee. Een uittreksel kost SRD5 en het vervalt ook. Stel je voor dat je niet in aanmerking komt voor dat pakket. En je uittreksel komt te vervallen. Dan moet je weer opnieuw een uittreksel gaan halen. En er is nu geen werk. Het is een probleem nu hoor met dat pakket. Dus weet je, drukte. Die nog niet teken een rond of met die passatie bij Boro Luku. Het druk verschrikkelijk man. Bagili. Baya de chocho de samanga pakket sania. Goedemiddag Bagili, is de mi komoto na choni ne teke SRD 200 ami fu mi siking wawang. Fa kantaki de teke sodi. Je ziet dat je want aan baka. Ja, oké, we de man beta is de tenminste de mongo maar be leg uit. Om me maar de man chai. Toeman. Toeman, dus dat je begrijpt. Ja, dan tak je me gide man leti. Maar if you pay ben brei kan rei. Sebi mano, ja tu mana en chai. Ja toch? Of die man. Ja, dus dan is hij. Dat je abi voor teke piki zo modi dat begrijp ik best wel voor aman kost toe aan af man vinden wan san nen taputo. Goedemiddag Bagili mi lobby van je doe awoko blijf zo doorgaan hoor. Of Bagili net mi gwa mi wijkkantoor voor poti nengi a pakket mi go anga wan uittreksel voor brokopondo den taki anobung ma mi ben den nanga mi family book den taki anobung ma na foto mi etang mi mopu mi verhuizing
Maar fai doe kwam aan uitreksel voor Brokopondo. Daar Brokopondo je tanto? Of niet? Adres de na Brokopondo, man. Dat die me begrijpt. Nee, adres de na Brokopondo. Ja, toch dat je kan gaan naar wij kantoor in Paramaribo, no toch? Nee, dan imgwa Brokopondo. Dus dat wel. Faigo, sa filio. Goedemiddag Bagli, of aan dienst maar zijn sms van pakket, want uw sms gaat dat de no de contacti umuspu uitreksel voor registreer baka. Dat ovanga centjes die ulasi na sms. De ogiwen baka. Bala na pakket tanga voor venda sms send. Denk je dat je wam suku dat die mooie. Maar denk je offending. Bagli Faigo, laat die man eruit hoor, want Kintaki is geen 1 voor 12, is die man zijn eigen belang. Nee, maar vind Taki, taki zo een man kwam een probleem, Kintaki de een bus kon de probleem, bekijk je van RGD poli jape. Dan, in begrijp Taki, a RGD poli, misevi wanyamu kong. En niet denk je gemeenschap toe, maar je mofu be meke, dat ja mijn probleem daar, mofu die be meke me vindt taki, holi wa de afspraken die meke en kon de afspraken gewoon na. Want uiteindelijk, pardon, ik go aba was aan van gemeenschap toe. En if de beloven maar een bepaald zandang, de mon holi ja dati. Goedemiddag Bagli, hetzelfde probleem hebben we in het Matawai gebied met dignitarissen. Ze zijn hebzuchtig, ik heb slechte ervaring met ze. Of a bagli na tafa dai, tijd tot tijd atafra edrai aini Paramaribo. Goedemiddag bagli, agro probleem voor meneer Max Landveld, nou een probleem sang e pasafuru. Den kabiten fu wi e meke furu foto in den teng di pasaya. Waka lontu aina binnenland fu wi, da yu luku pe a probleem yano bende. Vooral den laatste 10 jaar di pasaya. A teke chukusani ondo den kabiteng voor wie mukon stop no. Den e gibus konde sheng. Natuurlijk kan hij fijn zo voor taki aba wan kabiteng so. Maar inderdaad, even sama jaini di kabiteng jaini je chain se via wan fasi di no fiti. Dam den kitaki a model de mukenki. Natuurlijk ano bunso kan de fu etaki so. Maar me e govano etaki de sama je etaki. Ana ala kabiten de bodolo. Wan kabiten chai sevi ke fa wan kabiten mucha en sevi. Dan dati no mude wan probleem. Middag Bagli, Suriname heeft het meest eerlijke kiesstelsel tot nu toe. Toen het in hun voordeel was, was het goed. Nu Abo bijna alle zetels van het binnenland haalt, is het een probleem. Met name NPS heeft een groot probleem ermee. Afzender Frankie. Voice. Over Bagli, meke de mal libis ma attendis ma be profiteria be je next. No Abo pe profiteer van asani kiesstelsel muskenki, meke de fika sama. Goedemiddag meneer Bagli, die moeder is zeker niet goed bij haar hoofd. Zulke moeders zijn moeders die niet weten hoe het hoort. Ze is intussen al aangehouden. Fawaka Bagli, a kiesstelsel nomu kengi. Nomu kengi, if den bus konde partij werken mee ukabaso so. Da no eerlijk mo. De man die no man fende zetel dat den wani taki kiesstelsel mukengi. Anadati de mukengi. Na den strategie de mukengi efu de wani wini zetels. Asa mo makkelijk na je strategie mubung dat chabung da yo fende zetel maar fu mi say next no mukengi. Balam tampangai. Is bewilligen en de bepaalde buurten die op Bouterse gestemd hebben laten merken dat Bouterse guts heeft om in de assemblee in actie te komen. Bouterse kan alleen monologen houden, maar niet in debat gaan met geen enkel assembleelid van de nieuwe coalitie en de nieuwe regering. Aman Shwaki, alase in een assemblee en in regering, dati usi 10 jaar ba. Simons heeft in de afgelopen 10 jaar alleen gezorgd dat ondeskundige Bouterse president kon zijn. Zelfs ook door niet te verschijnen in de assemblee en thuis tv te kijken of dansen in het binnenland. Simons, je hebt
alles verpest voor alle Surinamers en kinderen en baby's. Goed dat je wegblijft. Blijf u zo ver mogelijk. De misselijke houding heeft gezorgd dat de NDP ten onder is gegaan. Goedemiddag Bagli, samana komende VP aan de minister voor Abobba. Tawi Kim denk je je dat hij. Goedemiddag Bagli, ik heb gehuild van dat meisje hoor. Deze vrouw heeft echt hulp nodig. Waarom moet je filmen dan? Ouders, hou van je kinderen, hoe ze ook mogen zijn. Dat kiesstelsel mag zo blijven. Je zou Bordeaux bellen toch voor die waardebonnen. Ai, mi probeer die man te ma. Mi kiesje na telefoon en mi libi wan bericht gen achter. Mi hoop, me kan mi piep even. Nee, mi kies reactie vete. Maar nee, mi wo kotapen. Middag Bagli, mi sabi if atuye, maar kan de yuka achterhaling. Mi taki, verje taki den student die no abi internet, te rep omeke dat de muwakti tasiko yali baka. Nou, ik heb dat niet gehoord. Moeder aangehouden. De man is in dat video gimme voor aanrijden voor Bosjebrug. Goedemiddag Bagli, vandaag zou je een app lezen van een directeur toch? Ja, dat is mitaki ka en mi denki ja begrip. Fawaka Bagli, maar sana probleem sevi ala sama e focus stap abop minister VP DNA voorzitter Manoa sama na itaki next voor VAP abigi abop bigi zo. Abop bigi en natuurlijk abop na astem voor Buskonde ik kan taki en zo. En natuurlijk mi denki na Buskonde met name actie. Dus dat die nog verkeerd. Goedemorgen Bagli. Den sama di wani guasko to giu actie den gimi efu den be arkilembo. Over Bagli, yoman yepi mi anga wansani yetaki anga Virgil apensa. Over Bagli, adesso tu taki den stop a COVID money, giden be o gide pikin bika want to sama fende want to no fende. Na tide bede mi day. Ja, maar je next to stop for COVID money. Juist mi taki downloaden de bezige party, maar ja, im check precies zo today je ko aan de beurt. Over Bagli sama guasco to gi. Allez, man voor Beb. Nou, als koutu toli. Mega olibia toli de want. De man was koutu tai yuka bataki. Koutu no bel mi. Bika wisha ala turia se feisje si de man be orei konya. En vare kai skoutu. Vare kai amati fu mi ala tourde. Ama be mus bel mi. Dus kofi ka skoutu taki. Kofi kai. Ja. En de roa derbi vise vi no kisi. Bika u jaram gulan weg mino sabin fum bekaya adres 89 en mi denk dat ja adres no moeilijk associeer no moeilijk voor vinden. Dus koffie gaat dat je serieus want u giet maar ruimte hoor en wederhoor de man om ik gebruik vind dus dan wel die bataki dus dat sabi precies piatakis dan. Goed, we sluit af. Ik zo eerder, 10 minuten eerder. Omdat we ons zetten want we zijn ja boem snel. Dan me groet ita buna fera ja zo na bijzonder samo. Me denk ja file DT richting van Hogeruitstraat. Hol je rekening daarmee. Ja, even je kant de op. Want aanrijden de tapaboki. Ja. En daarnaast, na vergeten, zonde aanstaande Matonetti aan Feraldo Aconsi en MC Viro Jenja Belding ook toe. Oké, MC Viro aan Feraldo Aconsi. Prijzen ik pesi. Voor belkaar teken wasi wagi voor alfa ale kaizo. Je wasi vivenja wagi voor wasi gratis. Dus, zo goed aki aliki. En isabi de mato, iman poede en iman giwa mato ook toe. Goed dat je gaat luisteren. Zonde aanstaande. CBU neti. Lediaso 99.7 FM. En kan je de live toe op Facebook. Ja?
Meu dai wan mooi lobby poku. Na einde voor uitzending van Vera ja zo. Bereken na eind van de maand. Vaar jij de start you. Une taigi mi. Tede no start dat we zijn jo mensen aan die koya. Die de start une taki to. De start une taki. Afsam eigenlijk a tupoku mi dai. Bijna wan hi uitzending mi wan dai mi. I gave me dai ni wan zo te sfeer voor dai wan uitzending. Nee. Maar voorzien dai a tune. Mi dai setua. Voor Yani anga Pinase Manuel da bakanda dati me da real busi konde voor Prince Colony. Ja, dus holi sefi boom na weekend chai sefi leti lockdown date en holi afstand zo goed aki abi altijd je mondneuskap je was jana op tijd en make ya lobby tango anyway mode aanstaande dan wabi na kiezen voor de voorzitter en ondervoorzitter en de Nationale Assemblée. Ja, goed. Till Monday. Een nieuwe aflevering voor Kintaki. En bagili. Mooi poku. Poku jegi afiri. Voor Alpha Ale Kaiso. Ja man. Isi doi baikon. Je doi kon. Of ai ni amaka. Enjoy it. We love you. Fire party be for dim night avance. Meke ye dwanga miso ye holita mo meke na jayu lobby na bigano merezo sanitanga fundu matanyo meke moiti meke wamboki kwayo mekayu mi mama fukonye pimi Kishu sa fikona wambaka mami embali kreni luku de drumu mananga tanga sopi mananga luku de garu de kari di bisini tola de tapu No Luku vade vanya